boord van de caisson. Sleeboten trekken ons langzaam in de richting van het sluitgat. Na de ramp van 1953 stond men voor de keuze. Of alle dijken rond de Lauwerszee over 32 kilometer ophogen, of de binnenzee afsluiten. En dat laatste is het geworden. Met 25 caissons is de 13 kilometer lange afsluitdijk nu voltooid. De 13 kilometer lange dijk biedt verhoogde veiligheid. Maar vooral, er is 9000 hectare aan ruimte gewonnen. In 1969 was het soort van Zwiert-skiën en nij Longewaard binnen. De Lauwerszee wat Lauwersmar. Friesland vertelt in 2 delen over 50 jaar grutskes, skintme, delgong, weeropsteen en spanning tussen natuurorganisaties en boeren. Over een gebied dat in een hele eeuw een toononjouwend nationaal park werd koer, waarin natuur, recreatie, landbouw en visserij naast elkaar floreren konden. Maar hoe zag de toekomst van de Lauwersmar eruit, nou de zeespiegelstijging aankondigt en de verzilting van het Loon grutter wordt? De wettersneedramp in Zeeland van 1953 wie cruciaal voor de betten van de Lauwersmar. Willem Wilstra, wie skipper van de reddingsboot Insulinde, doet het Frieske eerst maar hard nog een zeelooi. Is het maar foto's? Ga ik hier maken. Prachtig, hè? Als het storm waar weer, dan wordt dat water opstuwd en vooral in zo'n zeearm wordt het extra opstuwd, hè? En daarom wordt hier op de Lauwerszee soms heel water en net voor niks zijn ze van de Lauwerszee maar dicht. Naar aanleiding wat er in Zeeland gebeurt weer. Want de dikjes weer toen nog net zo heeg en vooral daarachter in de Lauwerszee weer de dikjes net zo heeg. Men had hier het water over de dijk zien spoelen, de toenmalige dijken rond de Lauwerszee. Dat kwam over de Kruin heen met de flinke storm. Dus mensen hadden zoiets, er moet toch wel wat gebeuren. Maar ik denk toch dat het vooral de watersnoodramp van 1953 is geweest. En zo lees je dat ook, dat men zegt van nou toen is er echt gaan kijken zo van ja maar Zuidwest-Nederland wordt beschermd tegen het water. We hebben hier ook vaak genoeg hoogwater met een wind uit het noorden en dergelijke. Wij willen dat hier ook hebben. Dat is plek van de veerboot daar. Hè? En dan kwamen de meesten drouwen en er stond deze stijgen waar we hier staan, stond helemaal onder water. En dan ging die man voor de koffers een soort boerenmaalkarren. Toen zetten ze daar de passagiers op en die brachten ze hier naar de dikta, naar Droegen. Dit waren de Friezen die naar Den Haag gingen om te protesteren. Rond 1960 dat de Lauwerszee toch echt wel gesloten moest worden. Hè. Toen bleek dat het geld voor de afsluiting van de Lauwerszee niet op de begroting stond. Zij hadden zoiets van, ja, er moet toch wat gebeuren. En dan staat hier dan actie Lauwerszee in het Fries. Dus je moet maar hopen, een groot deel van de Kamerleden die kent geen Fries natuurlijk. Maar ze zullen het wel duidelijk gemaakt hebben in ieder geval. Er zijn ook wel foto's dat ze bij de minister zijn. Dat zijn zakken met handtekeningen? Ja, nou ja, ook. Ja. En dat was natuurlijk ook mooi met zakken. Dan heb je ook zo'n beetje van, nou ja, met zandzakken kun je ook een gat in de dijk dichtstoppen. Dus dat was het idee, denk ik. Ja. Wiebe de Vries kreeg als jonge landschapsarchitect de leiding over de inrichting van het gebied. In zekere zin wie er schepper naast God. Wiebe is nu pensioneerd en zocht waarom in de skiernis in zijn huis in Tietjerk. De geschiedenis van Lauwersmar is duidelijk, jongens. Dat is strijdwest in alle jaar afsluitingsplan
Sinds 1849 zijn er al je plannen maken om die Lauwerszee in al je varianten om daar afsluitingen te maken. En dat we vooral richten op een betere watervoorziening voor het agrarisch gebied. Tot op een gegeven moment de ramp in Zeeland weer en de deltawerken begon. En daarmee is de Lauwerszee het een keuze gekregen om een afsluiting te krijgen. Een afsluiting met een dik van ongeveer 13 kilometer en rondom op het Ouderlaan ligt een dik van 32 kilometer. Als de dikken net kwam, moest rondom de Lauwerszee de oude dikken opheven worden, verbreden worden, heger maken worden. Werd toch er een hele lange lengte in kosten kwam. Plus dat het beheer in de toekomst ook een grote lengte behouden. Wat zijn die afsluitdik die te komen is? Het bewerkstelligen dat er een gebied dat voor de inrichting vrij kwam van 10 kilometer diep en circa 9 kilometer oost-west. Dat betekent dat er rond 9.000 hectare groen vrij kwam voor inrichting, voor de verschillende functies die betocht werden. Dat er landbouw komen is. Binnenin het de functie natuur krijgen, maar een aantal nevenfuncties. Dat weer militair gebruik Marnewaard, militair gebruik Kolmerwaard, recreatietrein rond Lauwerserg bij de Ezemerkeeg, Kolmeroord en bij Zoutkamp. Het ging de Friezen en de Grijzers net alleen om veiligheid. Al vanaf 1400 stilden ze haar longenhonger door van de Waardzee en de Lauwerszee stikjes uit te knabbelen, door deze in te polderen. Net 4 van de stad Grijs, bij Lauwersiel, staan er nog monumentale greenspellen. Eer om 1800 in het Deltzet, doe nog in het sliek van de Lauwerszee, om ruzie tussen de nieuwe provinciegrenzen voor te komen. Garnert en zelfs de stad Grijs doen nog een iepen verbinding met de Noordzee. Dit is het Rijdiep en dat is de rivier, of eigenlijk een gekanaliseerde rivier, die Groningen met de Lauwerszee verbond. En vroeger was dat een open verbinding tussen Groningen en de zee. Maar tot dan konden in theorie bruinvissen tot aan Groningen toezwemmen. En die werden ook wel gezien tot in de jaren 1870 bij Wierumerschouw. Dat is een klein dorpje daar vlakbij bij Groningen. En zo zal het ook geweest zijn dat in ieder geval in theorie kon een zeehond ook tot aan Groningen toezwemmen. In Garnwerd woonden ook vissers. En dat zullen niet mensen zijn geweest die op zee visten, maar die visten hier ook gewoon op de rivier. Want je moet je wel voorstellen dat er kwamen niet alleen bruinvissen en zeehonden, maar er was vroeger ook zalm en er werd ook steur gevangen, hè, van die hele grote bakbeesten. Die zwommen hier zo langs. Die gingen van zoet naar zout en andersom. Hier, met name Zoutkamp, dokken we naar Jezielen en Oorsme hadden weer min of meer een aanvoerhaven van vis. Nou, toen Lauwerserg eigenlijk die hele zaak oorgenomen had, is in die oudere plakken is de zaak toch inzakken. En kun je zeggen, wat hebben we nodig hebben, krimp. Nou, dat weer een grote krimp. En de eigenheid van het plak, met name van Zoutkamp, dat is achteruit gaan, dat is in Boet. Dat is onmiskenbaar. Dit was je thuishaven. Dit voorstel hier toch je kottertje ligt. Ja. Ja? Lekker de gezelligheid was weg. Alles ging weg. Het hele dorp leefde ervan. Alles dat speelde zich af hier rondom de haven, min of meer. 'S Middags als de schepen weer binnenkwamen, dan werd daar geloosd en dan werd het hier naar de visafslag gebracht. Dus je kan wel zeggen 80% van de bevolking. Ja, het leefde. Ja. Het leefde. Ja. Maar je had een categorie
ja, oude schippers van vroeger, die visten altijd in dit gebied. Ja. En die werden hun gebied kwijt. Nee, dat was een ramp, hè? Ja. Het is zo, als je een boer zijn land afneemt, dan kan hij niet meer verbouwen. Nee. Dus als je visserman zijn water afneemt, dan kan hij niet meer vissen. Ja. Wat kon je vangen in het Lauwerszee? Garnalen, hè? Garnalen en je kon er sproot vangen met de winter. Bij de winter dat sproot. Sproot, sardine. Vissers van Zoutkampen die waren altijd zo gewend, wij hebben een vrije doorgang naar zee. Dus die zijn tot het laatst tussen die opening van de caissons en die doorgegaan om naar zee te gaan om te vissen weer terug te keren. En op het laatst werd al tegen hen gezegd van jullie moeten door de schutsluizen. Maar goed, er waren een paar die hadden daar lak aan, die denken wij gaan gewoon door dat gat. En er is een verhaal dat de laatste, die zijn door de waterpolitie gewaarschuwd, hielden zich er niet aan. En die zijn onder bedreiging met een pistool moesten die halt toegeroepen worden. Dus dat speelde wel. Toen kwam de koningin nog op bezoek. Ja. Als een soort troost? Of wat? Ja, ik weet niet wat de bedoeling daarvan was. Toen is hij bij de vloot langsgelopen en toen hadden wij besloten dan om vlag half stok. Nou, er waren erbij, die gingen met de rug naar naartoe staan. Die waren zo boos. En toen moesten we een gesprek met haar en toen hebben we ook geprobeerd duidelijk te maken dat we een saneringsregeling wou hebben voor diegenen die stoppen wou. En een renteloos voorschot voor diegenen voor verbetering van schepen dat je naar buiten kon. Ja. En is dat er gekomen? Nee, daar is helemaal niks van terecht. Er is niks van terecht gekomen. Een paar kleine, van die kleine scheepjes hebben een paar, sancties gekregen. Nou ja, nou is het. Ja. Nou, ik ben we zoveel jaar verder en het zit nou allemaal rond wat dat betreft. Mooi gebied is geworden. Ja. Het Lauwersmeergebied? Ja, een mooi gebied geworden wat dat betreft. Ja, en hoe het was als het er niet was, ja, dat kunnen we niet vertellen, dat weten we niet. Wat dat betreft. Hey. Dan zeggen ook, ja, die faciliteiten had je Noord en Zout gekregen, maar ja, dat weet je niet. Huh? En straks 50 jaar Lauwersmeer, als dat gevierd wordt, gaat hier de vlag dan wel uit of niet? Ja. Nee hoor, daar gaat de vlag niet uit. Nee, dat zit er nog niet in. Nee, dat zit er niet. Nee, daar vlag er niet voor. Nee. Kijk, ik ben van 69, dus ik ken mij dat zelf niet allemaal zo voor de geest. Maar ik weet wel, toen wij 10 jaar waren, 79, toen zat er een werf op Zoutkamp. En er was op Lauwersoog nog eigenlijk alleen 1 werf. Dus die schepen kwamen donderdags naar Zoutkamp toe en die gingen repareren. En dan mochten wij mee het schip naar Lauwersoog brengen zaterdag. Want dan ben je 10 jaar en dan mag je sturen, zeg maar, over het Lauwersmeer heen. Prachtig, mooi, je weet ook niet beter. Dat is wat wij daarvan overgehouden hebben, zeg maar. Maar zoals nou ook, wij liggen geregeld op Zoutkamp, omdat Lauwersoog is een soort van industriehaven. En Zoutkamp heeft toch een ziel in dat haventje. En het is je eigen haven. En ja, het is, ja, hoe moet ik dat zeggen? Het geeft meer charme, zeg maar. Kinderen komen naar boord. Nou ja, dan weet je wel weer, klep gaat open, een uurtje mee, ijsje halen. Kijk, het straalt meer uit en dat gebeurt op Lauwersoog niet. De afsluiting van de Lauwerszee en de inrichting van het gebied en de haven van Lauwerzeeg wie een miljoenenoperatie die alleen nog maar mogelijk wie door een flinke bijdrage van Defensie die behoefte hier aan grootschalige oefenterreinen. Na de Koude Oorlog wie er minder gebied nodig en ook de kosten van oorlis en onderhoud wie nogal heeg, zo die blikken. Honderden hectare oefenterrein waren veromjong aan de natuur. Dit ter grote vreugde van landschapsarchitect Wiebe de Vries, die zag zijn masterplan voor de Lauwersmeer terug via de koer. Een landschap met heldere lijnen en 4 gezichten en begrenzen gebieden dat de natuur zijn gang in koer. We staan hier
in de Vlinderbalg. Het ligt binnen het militair terrein, maar het is natuurterrein. Het wie voor mij wel wat om te proberen dat stikte nog te krijgen, omdat dat paste in dat assenplan wat ik hier om open te houden. Dat gaat nou van Friesland, bij het hoek van de band, wij, tot het hele Lauwersmaar naar Grinsta. En wij zijn al net klaar kregen. Dat de grazing op delen inzet is, werd toch dat er nog een hele grote maten in het gebied zitten. Dus die hebben minder of nauwelijks begroeiing. En dat is een open gebied. Zodra het al een jaar met bossages opdeeld is, dan krijg je een volle liedschalige landschap. En een heel aantal natuurwaarden binnen in dit gebied koppelen aan de grootschaligheid en de ruimte. Bruine en grauwe kiekerdief die komt hier regelmatig voor. Maar dit is echt zijn habitat. Uitgestrekte rietvelden. Roerdompen zitten hier. Kiekerdieven zitten hier. Als ik op een dag zo aan het vogelen ben, dan pak ik ongeveer 100 vogelsoorten op een dag. Dat is ongeveer 90 tot 100. Ja, dat is wat je haalt. Ja. Dan moet je echt 's ochtends beginnen tot 's avonds door, maar dan pak je 100 verschillende soorten op een dag. En ik zou geen andere plek in Nederland weten waar dat gebied. Nee. Misschien Texel, waar dat ook kan. Maar dat is echt niet zo de rijkdom en dat het gebied het goed doet. Ja, dat komt natuurlijk ook, je hebt veel verschillende biotopen, hè? Ja. Wat trekt u aan in dit gebied? Ik vind de leegte. Ik vind de leegte van het gebied, het is, ja, je kan het vergelijken met Krugerpark, zal ik maar zeggen, in Zuid-Afrika. Dus, dat is fantastisch mooi. En de rijkdom die je hier hebt aan vogels en aan planten eigenlijk ook wel. Ja. Vogels die we in dit gebied hebben, dat zijn heel veel weidevogels. Grutto, kemphaan, tureluur. Ja, die willen toch dat drassige gebied hebben. Ja. En nu is het voldoende nat en je ziet een enorme rijkdom aan vogels. Er zijn honderden grutto's die binnengekomen zijn. Die fourageren daar. Kieviten zie je weer. Ja, ik zag vanochtend nog watersnippen. Ja, watersnippen zitten daar en kluten zitten daar. Als we het toch hebben over het zoute gedeelte, nou, vooral bij Ezemekeeg, dat heeft echt meer dan een half jaar droog gestaan. En dan kon je merken, er groeide van alles, maar er zaten geen vogels. Nee, dat klopt. Het was droog, verdord en er was geen voedsel. De klimaatverhoring is ook in het Lauwersmaargebied te vernemen. Ook al is het afsletten van de zee. Door druk, als gevolg van de zeewetterstijging, zal er meer zout uit de boeim in de mar komen. Ook zullen de gevolgen van langere rooiperiodes en droogte zichtbaar worden. Hoewel er nog altijd zeldzame planten voorkomen, zoals de spindjerenblom, staat biodiversiteit, krijgt op oren plakken, ook hier onder druk. De Waardvereniging breidt op plannen om dit gebied te rieden op de toekomstige verhoringen. Het waterschip zal onderzoeken hokker vissoorten haar aan de boetenkant van de sluis ophouden en als de mar op zwemmen willen. Komen er haast iepeningen in de sluis en in de dik om vismigratie mogelijk te maken en zo het water en werking van het tij binnen te laten? Bij de plannen is er niet echt heel erg nagedacht over wat de ecologische gevolgen van die dijk zijn. En die zijn natuurlijk enorm.
Het Lauwerszee is oorspronkelijk een estuarium. Dat is een overgangsgebied tussen de zoete landkant en de zoute zeekant. Dus een brak gebied in principe. Waar specifieke flora en fauna voorkomt. Waar specifieke vissen ook thuis horen. Waar ook de trekvissen doorheen gaan naar het binnenland om te paaien. Om hun kleintjes te krijgen. En dat werd dus nu doorbroken. En hier, met alle opgaves die er nu liggen, zien wij kansen om de verbinding met de zee, die dus in 1969 verbroken is, en het Lauwersmeer, weer zo goed mogelijk te herstellen, voor zover het kan. Die dijk die was er aangelegd om onze veiligheid. Het levert ook het land op. Landbouw had ook een bepaald belang. Nou, inmiddels 50 jaar later zijn wij natuurlijk met die veiligheid nog steeds in acht nemende. Kijken we toch met andere mogelijkheden en middelen naar veiligheid. We zijn in staat om op een andere manier een dijk te bouwen. Het hoeft niet meer een hoog, glooiend en glad voorwerp te zijn. Je kunt een dijk ook wat langzamer laten glooien. Aan buitendijks bijvoorbeeld een soort van kweldersysteem neerleggen. Heb je voor de dijk een bepaald gebied met heel veel kwelders, dan remt dat enorm op jouw golfsysteem. De jonge boeren in het zuidelijke Lauwersmeergebied bouwen terug op de ondervindingen van hun ouders en voorouders, die na de afsluiting terug het werkje de zoute kleigroen geschikt maken voor het verbouwen van zetjerappels. Ze veroveren daarmee de Wraadmerk. De natuurorganisaties die willen eigenlijk dat het wat meer dynamisch wordt in het Lauwersmeergebied. Dat er getijdenwerking komt, dat er meer diversiteit komt door zouttoelating. Ja, maar dan moeten ze wel met de achterliggende gedachte leven dat deze prachtige industrie die wij hier hebben, dat die dan gaat verdwijnen misschien. Jij bent niet bang dat door zeespiegelstijging dat zout wordt opgedrukt? Nou, het wordt wel gezegd, maar ik denk dat het bangmakerij is. Ja? Ja, ik geloof er helemaal niks van. En als het wel gebeurt, dan zijn we slim genoeg om het op te lossen. Als ik boer was, zou ik kijken van, moet ik het zout dan gaan tegenhouden? Of moet ik het gaan omarmen? Of moet ik een combinatie doen daarvan? En zouttolerante teelt wordt al mee getest in het noordelijke kustgebied. Om te kijken van, kunnen we nog een gewas creëren, zeg maar, die daar goed tegen kan. En dat biedt ook heel veel kansen. Heel veel kansen voor de wereldmarkt. Want de zoutverzilting, klimaatverandering, is wereldwijd. En dan wordt er heel makkelijk geroepen van dan moeten de boeren maar met teelter beginnen. Ja, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Suikerbieten heeft wel een redelijk hoge zouttolerantie. Granen, ja, dat is misschien rasafhankelijk. Maar dit is hier sowieso, ja, eigenlijk is het hier wel echt een pootgoedgebied. En ja, je kunt niet zeggen van ga maar zouttolerante rassen telen, want die moeten ze in het buitenland ook willen hebben. Daar gaat de hele afzet naartoe. Aardappelen, ja. Het is eigenlijk zo, de omstandigheden zijn hier zo uniek. We hebben hier zo weinig virus overbrengende luizen dat we heel gezond pootgoed kunnen telen. Door het klimaat? Ja, door het klimaat en de water links en de Waddenzee boven ons. Ja. En het pootgoed dat wij hier kunnen telen, dat is zo uniek. Dat gaat eigenlijk over de hele wereld, eigenlijk naar de andere pootgoedtelers toe. En die kunnen dat nog een keer doorvermeerderen. En zorgen dat een heel groot gedeelte van de wereld mensen gewoon 30% hogere aardappelopbrengst halen. De ziektedruk neemt in andere gebieden op de wereld ieder jaar met een factor 10 toe. Ja. Dus als wij pootgoed brengen wat maar voor een 0,5% ziek is, dan één keer vermeerderen is nog maar een paar procent. Jullie hebben als boeren besloten om nu zelf te gaan meten hoeveel zout erin zit, hè? Ja, klopt. Nou ja, ook omdat je nergens bij betrokken wordt en er eigenlijk geen goede metingen zijn en men eigenlijk niet weet wat er nou gebeurt. Dus daarom is hier in de buurt ook een meetgroep opgezet dat de boeren zelf ook meten wat het daadwerkelijk zoutgehalte is en wat er gebeurt bij droogte. En nou, als we straks gaan beginnen met die proeven om het waterpeil omhoog te doen, en dan kunnen we ook aantonen van kijk, dit is er gebeurd. Wij wijten het daar aan of het komt hier door of het heeft geen effect. Dat kan natuurlijk ook, dat weten we ook niet. Aaltje Rispes is als boerinne belutsen bij de werkgroep die het nooit denkt over een duurzame toekomst voor de Lauwersmeer. Ze willen een dialoog ter stand brengen tussen de boeren, natuurorganisaties en het wetenschap om de gevolgen van de verzilting zo goed mogelijk op te vangen.
Voor de landbouw is natuurlijk de verzilting een belangrijk aandachtspunt. Dus dat is een reden dat ik met andere mensen om tafel ben gaan zitten om met elkaar een manifest te gaan schrijven. Omdat we heel graag willen dat dit gebied nog mooier en beter wordt. Maar dan samen met elkaar in plaats van tegenover elkaar. We zijn met 5 partijen, je hebt elkaar wel eens gehoord, maar met elkaar in gesprek. Dan weet je ook wat de ander doet en dat biedt ook weer kansen voor jezelf. Uiteindelijk moet natuurlijk wel democratisch besloten worden wat er gaat gebeuren. Dus als iedereen dat graag wil, of de meerderheid, nou ja, dan is het maar zo. Ja. Maar persoonlijk heb ik niet het idee dat de meerderheid van de bevolking die idealistische ideeën wil. Jan Willems kwam in 1993 als boswachter naar de Lauwersmaar. Hij had de struiken en de bjemmen opgroeien zien. Hij had de kei en hindes komen zien om het landschap juist weer iepen te houden. Hij zag de veeltoelen in grote aantallen komen en had ik zien dat ze deels weer voortgingen. Hij zag de houtnestelen en dat de zeearend de heerschappij hoe de maar opeesken. Hij volgde de discussie over gevolgen van verzilting op de voet. Als die boeren daar last van hebben, dan begrijp ik best, of verwachten dat ze last van hebben, dan begrijp ik best dat ze dan daar tegen protesteren. Ja. En als ik boer was en ik dacht dat ik er last van kreeg, zou ik ook protesteren. Maar daarom is het laatste woord over de pijlverhoging, die is nog niet gezegd. Dus maar wat is het toch met ons mensen? We sluiten de zee af. Ja. En nu veranderende inzichten. Ja. Ja. Biodiversiteit. Ja. Ja. Veiligheid. Ja. Kunnen we op een andere manier misschien waarborgen? Ja, absoluut. Absoluut. Ja. Ja, het is een moeilijke zaak. Toen ik hier in 1993 kwam, toen werd er al gesproken over het tegengaan van de bebossing. Er werd ook gezegd van er moet water bij, zoutwater liefst. Maar ze kwamen tot de ontdekking dat als je daar de sluizen open zou zetten, zo nu en dan, dat zoute water er binnen kwam. Dat kan wel. Maar het zoute water komt ongeveer toevalligerwijze tot hier. Ja. En daarna wordt het vanaf het zuiden met zoetwater weer weggedrukt. Ja. Dus dat lukt niet. Dus we zijn altijd wel een beetje aan het prutsen in de natuur. Hè? Ja. Maar de natuur uiteindelijk de baas? Uiteindelijk wel, ja. Daar ben ik van overtuigd. Ja. Ja. De ontwikkeling van Uterust zat het nou is, dus een vast waterpeil, dat is verkozen, is nog 50 jaar west. Ik zou net gauw, denk ik, opponeren om daar onrust in te brengen. Ze wil net de getijden en ik net maar te watje maar zout in leren. Kies zeker voor de continuïteit en zeker voor net constant weer een nieuwe boers gaan om het naar die hand te zetten. Nee, laat het maar gaan. Ik heb hier misschien een 25, 40 kievitsbloemenplanten. En die heeft zich al hier in de rem van de tijd, van die 22 jaar dat we hier nou waaien, die zich uitzaaid. En die zie je hun plak. Wat het voor hen een goed milieu is. En dit is een beeld van tijd. Zandtuin, dat vind ik leuk en het heeft eenzelfde soort effect als je rust jouwen aan de natuurgebieden in het Lauwersmaar. We zijn er nu aan gewend geraakt om te alle tijden naar het eiland te kunnen varen. Maar met alle veranderingen kan het in de toekomst dus wel eens moeilijker gaan worden. En moet je mogelijk gaan nadenken over andere vervoersconcepten.